Hallo, deze screencast is gemaakt met de bedoeling een simpele workflow uit te werken. Wij hebben gekozen voor de Prinergy software van Kodak. In een voorgaande screencast heeft u kunnen zien hoe we een impositie maakten in Preps. Onze impositie hebben we gebaseerd op een klein boekje die we voor ons project zelf ontwierpen. Het boekje bestond uit 16 pagina's met verschillende afbeeldingen, gradients en teksten. Hierdoor krijgen we een mooi overzicht van elementen die voor problemen kunnen zorgen bij het drukken van een ontwerp. Uiteindelijk wil dit dus zeggen dat we een impositie hebben van 16 pagina's. 8 pagina's recto en 8 pagina's verso. Deze twee voorgaande bestanden steken we in een map. Deze map noemen we bronbestanden. Later zullen we deze nog verplaatsen naar een plek waar onze jobfolder zich bevindt op de server. Hierdoor vergemakkelijken we het opzoeken van de verschillende bestanden tijdens het invoegen in de Prinergy Workshop. We dubbelklikken op het Prinergy Workshop icoon. Hierna vul je de gebruikersnaam in en het wachtwoord. Wij zullen de username student gebruiken en het desbetreffende wachtwoord. Hierna moeten we ook de server ingeven. We gebruiken hiervoor de server die aanwezig is op school, aangezien we daar geldige licenties hebben voor het gebruik van de Prinergy Workshop. Na het aanmelden komen we terecht in het venster Job Finder. Hier hebben we op voorhand al een nieuwe groep gemaakt, namelijk Project Workflow 2012. Hierin plaatsen we een nieuwe job, namelijk Screencast. De job wordt in een nieuwe groep geplaatst. Het venster Job Manager wordt automatisch geopend. In de Job Manager wordt de job verder begeerd. Op de server wordt er een mappenstructuur gecreëerd waar uitvoerbestanden naartoe zullen worden geschreven. Deze mappenstructuur kan via het menu File, Open Job Folder in een filebrowser in een venster zichtbaar maken. We plaatsen dan ook ons mapje bronbestanden in onze jobfolder. Hierdoor moeten we nooit verzoeken wanneer we onze bronbestanden invoegen of raadplegen. Nadat we dit deden, sluiten we het venster en openen we onze job. Prinergy Workshop opent zich en we zien 5 duidelijke knoppen bovenaan het venster. Pages, Signatures, Separations, Storage en History. Wij hebben om te beginnen het eerste nodig, de Pages. Hierin zien we dan terug 3 invoegvakken. PageSets, Pages en Input Files. We starten bij de Input Files. Hier duwen we op de rechtermuisknop en selecteren we Add Input Files. Een nieuw venster opent zich waar we de mogelijkheid krijgen om bestanden toe te voegen. We gaan op zoek in de linkse kolom naar ons mapje bronbestanden. Hierin selecteren we de PDF testboek en duwen op Add Selected, waarna we OK duwen. Het bestand bevindt zich nu in het invoegvak Add Input Files. We selecteren het document en duwen op de rechtermuisknop. Hier kiezen we Refine, First Ref Norms. Het venster Start Process wordt geopend. Controleer hier of het juiste document is geselecteerd en of de process name klopt. Nu duwen we op Edit Process Template. Hier zijn er allerlei opties die we kunnen aanpassen voor het Refine-proces. Onder andere het preflighten van het invoerbestand. Wij hebben dit al gedaan vooraleer we het bestand invoeren in Prinergy Workshop. Hierdoor mogen we deze optie uitgevinkt laten staan. Na het aanpassen van de opties die u zelf kiest, kan u het proces laten doorlopen. Vervolgens verschijnt het venster Process Info waar u het Refine-proces kan meevolgen. Wanneer dit klaar is, krijgen we een warning dat onze resolutie van afbeelding te laag is. Dit mogen we gewoon negeren aangezien dit toch een gewone test is. We sluiten het venster. We zien dat onze individuele pagina's nu aanwezig zijn in het deelvenster van Pages. Nu we onze pagina's door het Refine-proces gestoken hebben,
kunnen we onze impositie toevoegen aan onze job. Ga naar File en kies Import Imposition. Het venster Import Imposition wordt geopend. Bij Select a file to use the imposition navigeer je terug naar de map Bronbestanden. Daarin bevindt zich A5-boekje 16p.job. Wanneer we het bestand selecteren, krijgen we in de rechtse kolom info te zien over het geselecteerde bestand. Hierna importeren we deze impositie. In het paneel Page Sets wordt de runlist van de job geplaatst. Nu gaan we terug naar ons Pages deelvenster. We selecteren alle pagina's, duwen op de rechtermuisknop en selecteren Assign Page to Position. Er verschijnt een venster waarin de pageset de positie van de pagina's en de geselecteerde pagina's kan controleren. Klik op OK. De pagina's worden aan de runlist toegevoegd. In de weergave Signatures zijn de pagina's in de impositie geplaatst en in de weergave Separations zijn het aantal kleurscheidingen per signatuur voor- en achterzijde bepaald. In de Separations weergave klikken we op onze A5 boekje 16p met de rechtermuisknop. We kiezen hier voor Final Output, Auto-Flat Output, Auto-Flat Output. Het venster Start Process wordt geopend. Hier kunnen we terug het Edit Process Template venster bovenhalen om verschillende opties zoals resolutie, puntvorm en dergelijke te wijzigen. We wijzigen hier enkel de optie Output To. Wij willen in dit voorbeeld een TIFF-bestand bekomen om deze dan uiteindelijk door te kunnen sturen naar de belichter. Het Process Info palet komt naar voren. Na het doorlopen van het proces zien we een groene vink naast onze separatie onder de kolom Auto Flat Output. Wanneer we nu naar de mappenstructuur gaan, zien we in de map Proofs 8 TIFFs. Per separatie is er een TIFF aangemaakt. Deze kunnen we nu manueel doorsturen naar onze belichter. Dit was het uiteindelijke doel van onze screencast. Hopelijk heeft u dit kunnen helpen om verschillende basisacties uit te voeren in Prinergy.